aflevering van Slow Motion op Watersport TV. Hoi allemaal, deze week heeft Tim het voor elkaar gekregen om de tekeningen voor de spanten af te krijgen. Echt super blij. Ik heb hem daarom gevraagd om hem in deze special verder uit te leggen over hoe we tot deze constructie zijn gekomen. Onze oude kiel stak 1,15 meter. De nieuwe kiel steekt een stuk dieper dan de oude kiel. Het gewicht is helemaal onderaan de kiel in de bulb gepositioneerd. Het totaalgewicht van de kiel kan daardoor een stuk lager zijn ten opzichte van de oude kiel, zonder dat we hiervoor oprichtend moment hoeven in te leveren. Door de combinatie van het hefboom en het massa-traagheidprincipe kunnen grote krachten optreden in de constructie tijdens het varen. Naast dat het natuurlijk ontzettend fijn is wanneer de kiel onder de boot blijft hangen, willen we ook dat de boot stijf is. Wanneer het schip verbuigt op het moment dat we door een golf gaan of wanneer er een windvlaag inkomt, verliezen we een hoop met energie die we anders in snelheid of hoogte zouden kunnen hebben omgezet. Een stijve, stevige constructie is dus niet alleen veilig, maar ook voordelig voor een wedstrijdboot. We hebben daarom goed nagedacht en veel gerekend aan het ontwerp van de constructie. We hebben langscheepse verstijvers die van voor tot achter lopen en we hebben een aantal dwarsscheepse verstijvers. De langscheepse verstijving gaat het kromtrekken in langsrichting tegen. Wanneer de boot niet stijf genoeg is in langsrichting, zal bij een windvlaag door de kracht in het voorzeil de voorstag ongewenst doorzakken. Hierdoor kunnen we minder hoogte houden en door een nog dieper voorzeil gaan we ook nog eens harder hellen. Ook zal wanneer we de achterstag aantrekken de boot als een banaan krom gaan staan in plaats van dat de mast krom gaat staan. Heel veel moeite, geen resultaat. Nou ja, Willem, onze grootzeiltrimmer, die krijgt in ieder geval grote spierballen. Dwarsscheeps hebben vooral te maken met de krachten van de kiel, de stagen, de schoten en het roer. De plaatsen van het roer zit daarom een dwarsscheepse verstijving. Onder de overloop zit ook een spant. Naast dat de spant de krachten van de overloop opvangt, ondersteunt het ook de kuip. In verband met zicht op het voorzeil, de gewichtsverdeling van de bemanning, de bewegingsvrijheid aan boord, zit de helmstok ver naar voren bij ons. Het hoofdschot dat tussen de stagen in staat, leidt de krachten van het wand weg en voorkomt dat het schip wordt samengedrukt. Het samendrukken van het schip zou ertoe leiden dat er ruimte op de stagen komt en dat de top van de mast zou uitwaaien. Hierdoor wordt hoogte en snelheid verloren. Als er één ding is wat je niet wilt op de wedstrijdbaan, is dat we hoogte en snelheid verliezen. Bij de kiel zitten veel en ook hoge spanten. Dit is nodig vanwege de grote krachten die ik eerder noemde. De spanten verdelen de krachten. Door deze manier van construeren toe te passen, kunnen we het geheel sterk en stijf genoeg maken, zonder grote laagdikke composiet te moeten toepassen. Hierdoor besparen we een hoop gewicht. De kielbox die is versmald naar boven met bouten, zodat we de kiel hierin strak kunnen trekken. De kiel wordt demontabel, zodat we de boot kunnen traileren. Het ontwerp van de kielbox laat het ook toe om de kiel naar voren of naar achter te verplaatsen. We kunnen hierdoor de zeileigenschappen, de loef en lijgierigheid achteraf aanpassen naar onze wensen. Voor de kielbox zit het laatste spant. Dit spant zorgt ervoor dat het voorste en het achterste gedeelte van de kielboxconstructie even stijf is. We blijven tot het moment dat we daadwerkelijk spanten gaan maken, dit ontwerp optimaliseren door middel van computerberekeningen, genaamd eindige elementenberekening. Benieuwd hoe het project verder gaat? Kijk de volgende keer naar Slow Motion op Watersport TV en abonneer je op het kanaal.